Sjonge kies al, de 14 jongeressen van de Vulkaan Simmer Academie. Maar hoe moet je je presenteren op een podium? En hoe lees je meer emotie in een lied? De Vulkaan Simmer Academie moet de talenten een stap verder brengen. Ik zit nu ongeveer 2 jaar op zangles. Gewoon voor leuk. Ik heb er gewoon veel plezier in. Gewoon tussen school door. Het is gewoon goed voor je ademhaling. Je leert er gewoon veel van. En je wilde mee verder gaan met de muziek? Dat weet ik nog niet. Was de muziek in? Ja, eigenlijk wel. Het lijkt me heel leuk. Ja. En dan net muziekdocent worden, gewoon zelf op het podium. Ja, dat zou het allermooiste zijn. Ik hier het eigenlijk ik wil hebben toen ik zou het wiesisme. Dat wie het toen net. Dus nou, ja, ik vind het supergoed dat Vulkaan dit zo organiseert. En net alleen nog deze discipline natuurlijk, maar ik nog al andere disciplines, theater, muziek, slagwerk, havabra. Ja, echt heel leuk dat ze het doen. Het liefdeslied All of Me van John Legend is de grote test. De talenten zongen mooi en zuiver, maar ik wat vlak, vindt een strange Iris Kroes. Heel mooi, maar het klonk wel een beetje vlak. Ik vind het zelf altijd heel tof om dynamiek te gebruiken in de stem. De tweede versie klinkt al een stuk spannender. En krijgt zo wil de Vulkaan Simmer Academie het muzikale en toneeltalent verder helpen. Uiteindelijk is bij iedereen oefenen en nog meer oefenen. En zo wil je langzamerhand steeds beter. En soms doen ze dat spelenderwijs met oefeningjes. Of is het inderdaad een stemoefening of wat dan ook maar. En zodat vaker te herhalen en dat soort dingen, dan ben je er beter in. En dan merk je dus, als je dat werk een stuk jongen, dat het makkelijker gaat.